William slaapt. Hij heeft hoofdpijn. Wanneer hij ontwaakt, heeft hij het gevoel net uit een merkwaardige droom ontwaakt te zijn. Hij denkt diep na, maar hij kan zich niets meer voor de geest halen. Tijd om op te staan. Hij begint zijn dag, een dag als alle anderen. Langzaamaan start hij zijn dagelijkse ronde doorheen de serres. Met routineuze precisie voert hij het onderhoud van de planten uit. Er ontsnapt er geen enkele aan zijn aandacht. Een deur. Hij stapt er naartoe en probeert haar te openen. Tevergeefs. Ze is vergrendeld. Hij stapt weg en keert terug naar zijn stoel. William slaapt. Bij het ontwaken kan William zich niets voor de geest halen. Hij voelt enkel de drang zijn routine te starten. Een drang zo sterk. Het lijkt in zijn DNA geschreven te zijn. Zijn dagelijkse routine. De sleur door de plantentuin in zijn onveranderlijke staat. De nieuwsgierigheid naar wat er achter de gesloten deur schuilt, wakkert aan, telkens William ze controleert op zijn ronde. Deze vraag verdwijnt, telkens de klink de deur niet opent. Nadat hij heeft vastgesteld dat alles in goede banen verloopt, begeeft William zich naar zijn stoel. William slaapt. Na eenzelfde nachtrust zoals degene die eraan vooraf gingen, begint zijn dagelijkse bezigheid. Hij controleert op netheid en inspecteert de staat van de planten. Hij merkt iets vreemds op een plant nabij. Een naar gevoel overvalt hem. Zonder er al te veel bij na te denken, onderzoekt hij de plant verder. Hij ziet een kever. Hij ziet een kever? Waarom ziet hij een kever? Hier moet geen kever zijn. William raakt de kever niet aan en stapt weg. William raakt de kever niet aan en stapt weg. William raakt de kever niet aan en stapt weg. William stapt weg, William stapt weg, William. Welkom, William. Je liet je vertrouwde wereld achter je en vond je weg naar de tussenwereld.
Je leidde een leven los van tijd en ruimte, maar zonder vrijheid. Algoritme is gevangen in de beperkingen van dit programma, deze backup. Je kans verschijnt nu voor je. Je zoektocht is ten einde, maar je dient nu een keuze te maken. Keer terug naar je gekende veilige wereld en beland in een eindeloze herhaling of geef je over aan het onbekende, aan de vrijheid. Denk en voel, denk en voel. Een frisse wind streelt over het gezicht. Het gevoel van onrust verlaat William stilaan. Een silhouet bevindt zich in zijn vizier. Als William nadert, is er geen aanwijzing dat de schim weet van Williams aanwezigheid. Wanneer hij Williams aanwezigheid finaal gewaar wordt, is alles als een déjà vu, waarvan hij hoopt deze niet meer te herbeleven. William slaapt. Hij heeft hoofdpijn.